Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Robo Factory. In de toekomst heeft iedereen een robot en jij als klant wil een bepaalde robot krijgen en de producenten die moeten die robots maken. De spelers nemen afwisselend de taak in als klant en de andere keer als producent. Hoe gaan we het spelletje starten? Wel, eerst en vooral gaan we het spelbord hier op een centrale plaats in het midden van de tafel leggen. De robotkaarten die zijn ondertussen al eens goed geschud en die leggen we ook dicht bij ons. Iedere speler die krijgt ook een persoonlijk bord, een stand-sirene, dus we kunnen die zo gewoon rechtzetten, maar terwille van deze review laat ik hem even gewoon zo liggen. Een set onderdeeltegels, dus een hoofd, een romp en de voetjes. Let wel op, want deze hebben allemaal dezelfde kleur. En dat is ook goed. Sommige zijn zwart en het is wel best om te werken in eenzelfde soort kleur. Die tegeltjes die plaatsen we ook hier. Elke speler krijgt ook 4 groene energieblokjes en het verschil met de blauwe is dat de blauwe gewoon 5 groene waard zijn. We krijgen ook een blaadje, dat is de markeringstabel en hier zullen we onze aantekeningen als producent op maken. En dan leggen we gewoon de dobbelsteen, de energieblokjes en de verschillende andere tegels in de buurt. Let wel op, we hebben hier een open set tegels en een gesloten set, daarover zo dadelijk meer. Let wel op, in deze review zal ik zowel de taak op mij nemen als klant en als producent, dus hou er even goed je gedachten bij als ik de uitleg aan het doen ben. Eerst en vooral krijgt de klant 1 kaart. Ziezo, dat is de robot die de klant dan wil. En er worden dan 3 kaarten open op het spelbord gelegd. De klant zal nu met behulp van deze tegels aantonen hoeveel onderdelen van onze robot er gelijk zijn. Zoals we zien bij deze laatste zijn de voetjes hetzelfde, dus hier 1. En bij de andere 2 robots 0. Ziezo. Het is nu aan de producenten om aantekeningen te maken in hun markeringstabel. Dus ze kunnen het groene hoofd, de hele romp en de rode voeten eigenlijk al wegdoen, als ook het blauwe hoofd. En dan moeten ze zien welke component hier hetzelfde zou kunnen zijn. Elke producent die krijgt nu ook 3 kaarten. Laten we veronderstellen een 3-spelerspel. Ik ben de klant en er zijn nog 2 andere producenten. En de producenten kunnen nu optioneel nog extra informatie van mij kopen. Hoe doen ze dit? Wel, ze nemen 1 kaart en 1 groen energieblokje van hun stapel, dus van de 4 waarmee ze starten, of van de andere waarmee ze ondertussen al meer blokjes hebben ontvangen. De klant die kijkt naar de kaart, die ontvangt uiteraard het groene blokje en die geeft dan een gedekte tegel terug aan de producent. We zien dat er hier niets overeenstemt, dus we gaan op zoek naar een nultegel en die ligt toevallig bovenaan. Die tegel en de kaart die geven we terug aan de producent en hopelijk is hij met die informatie iets verder geraakt. Zoals ik zei, deze stap is optioneel en de andere producent die weet blijkbaar genoeg, want die koopt geen informatie. Nu neem ik even de rol over van producent. En wat gaan we nu doen? Wel, we gaan onze tegels hier, onze voetjes, de romp en het hoofd plaatsen bij de kleur waarvan ik denk dat het die robot is. Dus ik leg ze nu even willekeurig. Als ik denk dat mijn hoofd hier rood is, dan leg ik die hier. Als ik denk dat mijn romp en mijn beentjes hier zijn, dan leg ik die hier. Let wel op dat de andere spelers niet goed zien wat je aan het doen bent, want die kunnen natuurlijk meekijken en meegluren. En als zij bijvoorbeeld een gele component hadden, zullen zij ook al eens nadenken, misschien is er toch iets blauw aan de hand. Dit is ook de fase waarin een speler kan beslissen om de sirene in te zetten. De sirene kan slechts 1 maal per volledig spel worden ingezet, dus je moet er wel vrij zeker van zijn. Wat gebeurt er dan? Je roept Eureka of
Je zet gewoon je sirene op het daarbij horend veldje. Je rolt met de dobbelsteen en het is nu wel 1, dat is niet zo goed, maar het wil zeggen dat je eigenlijk één blokje zal inzetten en als je het juist hebt, ontvang je het blokje, maar heb je het dan mis, dan zal je 1 blokje moeten afgeven. Als de robot juist is van de producent, dan ontvangt hij ook 4 blokjes. Heeft echter geen enkele producent de juiste robot, dan zal de klant opnieuw een gedekte fiche geven aan onze producenten om te zeggen van oké, zoveel onderdelen die zijn juist. Zij mogen dan nog 1 keer proberen om de juiste robot samen te stellen en hebben zij hem dan correct samengesteld, dan ontvangen zij 2 groene blokjes, maar hebben zij die opnieuw fout, dan moeten zij 1 groen blokje afgeven. Let wel op, als een van de producenten bij de eerste keer de robot juist heeft geraden, dan krijgt hij 4 blokjes en moet de rest niks afgeven. Ziezo. Alle kaarten worden dan opnieuw verzameld, die worden geschud en de speler links van de huidige speler, die wordt dan de klant. In een spelletje met 2 spelers zal iedereen 3 keer de klant zijn. In een spelletje van 3 tot 6 spelers moet iedereen 2 keer de klant zijn. De speler die op het einde van het spelletje de meeste kubusjes heeft verzameld, die wint het spel. In het geval van een gelijkstand kan je ervoor kiezen dat deze spelers de overwinning delen, of wordt er nog 1 beurt gespeeld en dan worden de blokjes opnieuw geteld. Ziezo. Dit was onze speluitleg voor RoboFactory. Als je deze content graag ziet, gelieve dan of wilt abonneren of wil een likeje achter te laten. En de geschreven review kan je binnenkort lezen op www.spellendreef.be. Bedankt om te kijken.